gaan we naar de extreme scooterklasse. Dan gaan we kijken naar de eerste rijders, Alda. En dat is in baan 1, en in baan 2, Dennis Koek met nummer 178. Dennis gaat met de kaart tegen de bak van achter de op. Dat niet goed bij jou. Zo niet doet niks. Een rode knop is meestal, hè? Ja, maar dan geeft het niks weer. Ah, dan moet hij eens eentje, dat is ook snel. De solo staat alleen voor Dennis Koek in baan 2. Dan weten we niet zo zijn tijd. Want de video van Kevin Beck is niet goed helaas. Dames en heren, zo'n heerlijke hamburgers, frisdrank en vuurbier in de catering tent. Zoals gezegd, frisdrank en bier voor €1,5. En